goedenavond. De balans van een zwarte vrijdag. Een doorgedraaide huisvader alias IS-aanhanger onthoofde een man in Frankrijk. Kort daarop 25 doden bij een aanslag op een moskee in Kuwait. En dan Tunesië. De laatste officiële cijfers gaan uit van 40 doden. Die vielen toen vanmorgen met een man schietend met een kalasjnikov vanaf de zee het strand van de populaire badplaats Sousse opging. De dader blijkt een student, een onopvallende jongeman die tot nu toe onder de radar van de autoriteiten was gebleven. De ruim 500 Nederlandse toeristen daar die worden met 3 Arcafly en een Transavia vlucht snel teruggehaald. Onze reisverslaggever Paul Eldering zei eerder vanavond te verwachten dat het toerisme naar Tunesië direct opdroogt. Overigens weigert Nederland een negatief reisadvies af te geven. Wie dit weekend de weg op gaat, die moet rekening houden met enorme files. Verslaggever Gijsbert de Maat. ANWB die verwacht topdrukte omdat het weekend bol staat van de evenementen. Het begint natuurlijk al met de TT in Assen. Vanuit alle richtingen wordt het daar verschrikkelijk druk. Ze verwachten daar 100.000 motorsportliefhebbers. Ook de Veteranendag in Den Haag zal heel veel publiek krijgen. Verder hebben we natuurlijk heel veel muziekfestivals. Het zullen vele kilometers zijn. Rijkswaterstaat heeft vanmiddag een experiment uitgevoerd. Ze hebben drones ingezet om beter zicht te krijgen op de files. Vaak is het zo met die grote evenementen, dat die op wat treinen zijn waar geen snelwegen naartoe lopen. En op de snelwegen, zoals je weet, daar zitten lussen in de weg, de camera's langs de weg, zodat Rijkswaterstaat daar altijd goed zicht heeft op de verkeersdrukte. Nou, in die buitengebieden heb je dat niet. En met drones kun je dat toch voor elkaar boksen, zodat de bezoekers aan dat soort evenementen ook minder lang in de rij hoeven staan. Wat gebeurt er morgen nog meer? De Eurogroep komt voor de 5e keer deze week bij elkaar om te praten over Griekenland. Een akkoord is hard nodig, want dinsdag moeten de Grieken een schuld van 1,5 miljard euro terugbetalen aan het IMF. Motorcoureur Valentino Rossi die start morgen vanaf pole position tijdens de 85e TT van Assen. Motorfans kunnen veel spektakel verwachten. De Italiaan klokte vandaag een recordtijd in de kwalificatie. En dan een bijzonder initiatief morgen in Den Haag. Het is namelijk Spreek Nederlands met me dag in de Centrale Bibliotheek in de Hofstad. Bedoeld voor expats die ervan balen dat ze hier altijd in het Engels worden toegesproken. En zo leren ze het natuurlijk nooit. Morgen in de krant aandacht voor alle deelnemsters van de Miss Nederland verkiezing. Ze mogen voor de zomervakantie nog 1 keer schitteren in badkleding. Zij zijn bikini-proof. Daar hebben ze ook wel de afgelopen maanden echt goed voor getraind, moet ik zeggen. Ik ben heel trots op ze. En daarnaast, ze zijn al een beetje voorgebruind en smooth, gewakst. Dus volgens mij kunnen ze er zo helemaal voor gaan. Morgen meer in de krant en bij Telegraaf TV natuurlijk. De verkiezing is overigens op 7 september. Krijgt u van mij nog het weer? De dag die begint regenachtig, maar in de loop van de middag dan breekt de zon door. En wordt het op de meeste plekken droog. Het wordt zo'n 21 graden. Een fijne avond nog.